Ik ben een maand of 2, 3 geleden benaderd door Wesley Bronkhorst en Raymond de Bruin. Die kwamen met een leuk verhaal. Waar ik in eerste instantie heel sceptisch tegenover stond. Ze zeiden van nou, wij denken dat we de nieuwe sound voor jou hebben gevonden. En toen dacht ik van nou, hoe kun je dit voor mij vinden als ik het zelf al niet weet. Maar uiteindelijk is dit nummer tot stand gekomen. En ja, ik ben er onvoorstelbaar trots op. En ik wil ook echt met deze jongens verder gaan. Nou, ik was heel erg zoekende. Door het programma Bloed, Zweet en Tranen, waar ik eigenlijk alleen maar de mooie liedjes heb mogen doen. En daar was ik heel erg blij mee. Werd je op een gegeven moment ook die kant op gedrukt. En je kan natuurlijk niet in het land alleen maar mooie liedjes gaan zingen. Dus op een gegeven moment wilde ik ook wat goede uptempo nummers doen. Maar ik wilde toch proberen iets anders te doen dan wat je tegenwoordig heel veel hoort. Het is heel veel gypsy sound en ja, dit is ook niet wat ik uitstraal. Het is niet hetgene wat ik wil. Ik vind de muziek geweldig, maar het is niet wat ik wil gaan brengen. Dus het moet een beetje wat meer, wat stoerder, wat meer rock. En daar is dit nummer tot stand gekomen. Het is een oude cover van Enrique Iglesias. En die stijl wil ik een beetje opgaan. En dan het goede teksten erop Nederlandstalig. Dat was voor mij ook heel vreemd toen Wes mij opbelde. Want ja, ik ken hem al heel lang. En ja, ik weet de muziek van Wesley, dat staat haaks op mijn muziek. Dus daarvoor was ik ook zo sceptisch. Ik denk, ja, maar wat wil jij in godsnaam dan proberen te bewerkstelligen? Maar ja, ik bedoel, het resultaat mag wezen, vind ik persoonlijk. Nou, uiteraard op dit moment zijn we fulltime bezig met het promoten van de single. Wat er daarna gaat gebeuren is een concert wat we willen gaan geven. Dat zal medio volgend jaar gaan plaatsvinden. Maar dan ook echt goed gaan uitpakken met live band, nou alles erop en eraan. En ik wil dat ook op mijn gemak gaan doen, dus niet afraffelen. Als zal het een maand later worden, dan wordt het een maand later. En daarop volgend zijn we voornemens met een album. Maar ik zeg een album, dat moet je pas gaan doen als ik een dusdanig x-aantal singles heb gemaakt. Dat voor de mensen herkenbaar is en dan pas een album. Want anders wordt het gewoon geld over de balk smijten en dat moeten we niet willen natuurlijk.